Ik ben Birgit Dukers, ik ben bouwhistoricus. Dat betekent dat ik onderzoek doe naar historische gebouwen als ze verbouwd of gerestaureerd worden. En ik ben bij dit project betrokken om het gebouw te onderzoeken terwijl we het langzaam vrijmaken. Dit soort onderzoek is van belang om het gebouw beter in zicht te krijgen en ook te begrijpen hoe het ooit gebouwd is, maar ook wat er later aan gebeurd is en wat er aan veranderd is en ook waarom er aan veranderd is. En in dit geval is het een heel mooi project omdat we van buiten naar binnen gaan. We gaan van de laatste fase naar de oudste fase terug. We graven eigenlijk van het heden terug naar het verleden en we komen daar hele spannende dingen bij tegen. We hebben bijvoorbeeld gevonden dat dit niet zomaar een kanonnenplatform was, zoals lang gedacht werd, maar dat dit eigenlijk een holle toren was, een grote toren met twee grote zalen boven elkaar. Waarbij ze beneden en boven mensen konden neerzetten om te schieten. En daar zat waarschijnlijk ook een dak op. En het zag er eigenlijk van oorsprong heel anders uit dan dat het er nu uitziet. En tijdens het onderzoek komen we allemaal spannende dingen tegen die ons meer vertellen over hoe dit gebouw heeft gefunctioneerd. Nou, we verzamelen die gegevens en we proberen zo eigenlijk een logisch verhaal te maken, zodat wij kunnen vertellen hoe dit gebouw bedoeld is en ook wat ermee gebeurd is en hoe het er zo is komen uit te zien. En die informatie is belangrijk, ook om straks aan andere mensen te kunnen vertellen. Er komen straks heel veel bezoekers hier die willen weten hoe het in elkaar zit. En door dit onderzoek hebben we een beter beeld hoe dit gebouw gefunctioneerd heeft. Nou, het is een heel bijzonder gebouw omdat het op een heel bijzonder moment gebouwd is. Eigenlijk op het moment dat men overging van vrij eenvoudig geschut, kruisbogen en kleine haakbussen, naar zwaardere kanonnen. En dit is eigenlijk nog een beetje laat-middeleeuws rondeel met 7 schietgaten erin. Vrij eenvoudige schietgaten, waarschijnlijk voor haakbussen of hele kleine kanonnen. En vlak daarna is die ontwikkeling in het geschut zo erg vooruit gegaan dat het rondeel op een gegeven moment al niet meer voldeed. Dat men met zo'n zware kanonnen aan kwam zetten dat eigenlijk die kogels dat rondeel kapot konden schieten. En men heel snel heeft besloten om dan maar het rondeel leeg te maken en helemaal op te vullen, zodat het rondeel die kogels beter aankon. Dus binnen een tijdsbestek van 40 jaar is dit gebouw totaal verbouwd. En je ziet daarin eigenlijk de ontwikkeling van het geschut terug. Voor mij als bouwhistoricus is dit echt uniek. Dit soort vestingwerken hebben we niet meer zoveel. En de gelegenheid om het zo helemaal uit te graven en helemaal uit te kammen en te documenteren, dat is echt heel bijzonder. En ik vind het een hele eer om hier ook zo lang bij betrokken te zijn en langzaam stukje voor stukje de puzzel te leggen. Ik ben pas klaar als ook de restauratie klaar is, want er komen toch nog steeds puzzelstukjes tevoorschijn, zoals bijvoorbeeld die boog die we net gevonden hebben. En dat zijn toch stukjes van het verhaal en die helpen ons niet alleen om straks het verhaal aan de mensen te vertellen, maar ook om beslissingen te nemen in het restauratieproject en in het ontwerp. En dat gaat toch tot het laatste door. Ik werk hier als onderdeel van een team, de architect, de constructeur, maar ook archeologen die betrokken zijn bij de opgravingen achter en in het rondeel. En ik heb hier een kleine functie, ik kijk vooral naar het gebouw en de constructie. En begeleid dan ook de archeologen als er iets bouwkundigs wordt opgegraven. Ik kijk ernaar uit als dit gebouw weer een goede uitstraling heeft en mensen interesseert, mensen daardoor enthousiast worden, het graag willen bezoeken. En ook willen weten hoe dit gefunctioneerd heeft, wat hier allemaal gebeurd is en dat ik dan dat verhaal zoveel mogelijk kan vertellen. Ja, vanochtend hebben we nog een heel pakket aarde afgegraven en tot onze verrassing kwam hier een boog tevoorschijn. En die boog is van een gang die onder het rondeel doorloopt. En we kijken nu recht in die gang en dat was eigenlijk al eerder dan we verwacht hadden. En we zien ook nog een prachtige boog hier uit de eerste bouwfase 1515 die 500 jaar onder de grond heeft gezeten. Nou, we weten hoe de eerste bouwfase heeft uitgezien en ik kan zien aan deze boog dat hij in 1 fase met de muur is gemetseld. Dat is allemaal heel mooi glad afgewerkt, er zijn geen veranderingen te zien. Dus daaraan kan ik vaststellen dat dit bij die eerste bouwfase hoort. Ja, best een verrassing nog vandaag. Had je dit verwacht? Nee, had ik niet verwacht eerlijk gezegd. En ik ben ook wel verrast door dit gat hier. We dachten eigenlijk dat daar een kleine instorting zat. Maar toen we het vrij hebben gelegd blijkt dat een balkgat te zijn van een van de grote balken die de vloer van de eerste verdieping hebben gedragen. En dat is ook wel weer een leuke vondst. Kijk, dat jij best een leuk beroep hebt, of niet? Dit is een hartstikke leuk beroep. Je mag lekker puzzelen, je mag lekker graven, je mag lekker stoffen. En dan mag je achter je bureau alles aan elkaar zetten.